Eén wijziging in de opstelling voor deze laatste aflevering. Wel met onze chefsport Christophe Liberlo, die nog steeds in de VS is. En ook Steven de Voer, die valt opnieuw in met een analyse. Welkom bij FC Limburg WK. Ja, de vervanger van Siebe zoeken was een no-brainer, want de man die al invalbeurten maakte met een video in de podcast, of met meerdere video's in de podcast, en de man die we al een maand lang elke ochtend hebben gebeld, onze chefsport Christophe Liberlo in de VS. Dag Christophe, alles goed met jou? Dag Mathies, alles goed. Beter met mij dan met de Rode Duivels, denk ik. Ja, het is natuurlijk voor jou nog steeds de dag van de wedstrijd. Ik neem aan dat dat eigenlijk een lange en drukke dag is geweest en dat je best wel moe bent nu. Ja, dat is wel zo. Het grote verschil hier op het WK met andere toernooien is dat de aanvangsuren dikwijls vroeg op de dag waren. Hè. De meeste matchen hebben de Belgen eigenlijk hier gespeeld om 12 uur 's middags. Bij andere toernooien is dat meestal in de namiddag of in de avond. Maar zo pal op de middag, dat is niet zo vaak het geval. En ja, zoals gisteren bijvoorbeeld, 7 uur ontbijten, 8 uur de auto in naar het stadion. En dan, want ja, het is toch anders dan bijvoorbeeld de competitiematch in de Belgische competitie. Dan ben je 1 uur tot 1,5 uur op voorhand aanwezig. Maar bij een WK, ik kan je vertellen, het SoFi Stadium in Los Angeles, om daar op je plek te geraken, dat heeft wel zijn tijd nodig. Dus zijn we meestal dik 3 uur tot 4 uur voor de match aanwezig. Want nu ik het zo vertel, moet ik bijvoorbeeld eraan denken, daar straks voor de match, we moesten dan een heel eind wandelen. Ja, sowieso de veiligheidscontrole door en al dat soort zaken. En dan moesten we een lift nemen, maar dat was zo'n heel grote cargo-lift, noem ik het maar, want je kon daar echt... Op een gegeven moment, wij zaten erin en ging elke etage waar die stopte, daar ging de deur dan open en dicht. Want er zit dan ook een kerel in die lift, van 's morgens tot 's avonds. En die moet gewoon op de knopjes duwen. En die komt daar niet uit. En Wat dus een job. Elke etage stopte die. En wij zaten op 6 en we moesten naar 8. Maar hij ging eerst naar beneden, zei hij. Dus 6 naar 5, deur open, deur dicht. Naar 4, deur open, deur dicht. 3, 2, 1. Toen zaten we op 1. Daar kwamen een hoop mensen met vuilnisbakken in die lift. Een stuk of 6, om eraan te geven hoe groot dat die lift was. En dan gingen we terug naar 2, naar 3, naar 4, zo tot aan lift 8. Om eraan te geven, Mathies, voordat je op je stoel zit op zo'n WK-match, het heeft dikwijls wel het duurt wel even. Dat kan ik geloven, ja, als het zo moet. Ik moet zelf toegeven, ik ben zelf ook best moe. Ik heb op de Zepperse bierfeesten gekeken. En de KLJ van Zepper, die hadden daar hals over kop nog een scherm geregeld. En dat is eigenlijk voor heel veel evenementen het geval geweest gisteren. Ik heb zelfs gehoord dat er trouwfeesten een scherm hebben gezet. En iedereen wou die wedstrijd zien. En dan denk ik, dat is eigenlijk het teken dat het toernooi geslaagd is. Hè? Dat iedereen toch zo hard is beginnen meeleven met die Rode Duivels hier. Ja, dat klopt. Het is altijd zo, voor een WK of een EK-start, dan hoor ik heel dikwijls zo 2 weken voordien van het leeft niet zoals anders. Elke keer opnieuw wordt dat dan gezegd. En tegen dat het toernooi begint, ja, dan zie je, zeker als het wat beter gaat, ja, dan gaat heel het land achter die ploeg staan. En ik zie dan ook op sociale media mensen waarvan ik anders nooit zie dat ze in voetbal geïnteresseerd zijn. Plots heeft iedereen zwart-geel-rood aan en is iedereen ermee begaan. En krijg ik ook berichten over voetbal van mensen die anders nooit iets over voetbal sturen. En dat hoeft ook niet, hè. Ik vind dat heel knap. Dat is de charme van het WK en dikwijls ook van een EK. Maar bij een WK heb je dat toch nog meer. En ja, ik vind dat wel heel mooi. Ja, wat ik ook altijd opmerk is bij het WK moet ik toch net iets vaker de buitenspelregels aan iemand uitleggen of
Dan begint de wedstrijd en dan vraagt er altijd iemand aan het groot naar welke kant moeten ze nu. Het zijn zo van die typische WK-momentjes. Nu, de wedstrijd zelf dan. Ik stel voor dat we eerst even luisteren naar de analyse van onze huisanalist Steven de Voer. Ja, analyse tegen Spanje. Ik denk dat wij een voorzichtige wedstrijd hebben gespeeld. Dat het een beetje zoeken was voor ons. Dat we iets te onzorgvuldig waren in balbezit. Dan vooral in de omschakelingen, daar lagen toch wel wat kansen voor ons. Dan komen we eigenlijk 1-0 achter door een onoplettendheid bij ons. Maar komen we dan eigenlijk beter in de wedstrijd en maken we 1-1. Brengen we het evenwicht iets meer terug. En dan in de tweede helft hoop je dat we offensief iets meer kunnen doen. Maar dan is het juist Spanje die meer kansen creëert. En dan mogen we blij zijn dat we Thibaut Courtois hadden. En dan is het jammer dat hij ook uitvalt. En dan komt Lammers erin en dan hoop je, dan denk je dat hij de verlenging in gaat en dan wordt daar een fout gemaakt, wat heel jammer is. Super jammer voor Lammers. En zijn we uitgeschakeld. Uiteindelijk moeten we toegeven dat Spanje algemeen beter was dan ons. En dat wij, mede ook door Onana die was al uitgevallen, Tielemans die dan juist in de aftrap uitvalt, Kevin De Bruyne die dan krampen krijgt, en dan Thibaut Courtois die uitvalt. Dat is toch wel heel veel. Ik denk dat we tevreden mogen zijn met de kwartfinale. Ik denk dat het doel was. Dat hebben we gehaald. En we zullen nu wel zien wat de toekomst brengt. Ja, we hebben het zeker niet gemakkelijk gehad tegen Spanje in die eerste helft bijvoorbeeld. Maar we hielden wel goed stand en dan maakte Charles de Ketelaere gewoon het eerste doelpunt dat Spanje dit toernooi tegenkrijgt. Hoe hoog moeten we die prestatie inschatten? Van de Rode Duivels dan die scoren. Het zal achteraf misschien ook blijken. Stel je voor dat de Belgen de enige ploeg gaan zijn die tegen Spanje gescoord zouden hebben. Want je moet wel bekijken in het verleden, eigenlijk als de Belgen eruit gingen, de ploegen tegen wie ze eruit gingen, die hebben het altijd heel goed gedaan tijdens een groot toernooi. Dus dat is nu waarschijnlijk opnieuw zo. Hoe hoog moeten we die match inschatten van vandaag tegen Spanje? Wel, ik denk, de Rode Duivels hebben zich geweerd, maar er zat wel meer in. Ik bedoel dan, ik denk dat ze iets te slordig hebben gevoetbald bij momenten, iets te overhaast ook, om het Spanje echt moeilijk te maken. Nu, die goal bijvoorbeeld vond ik echt super knap. Heel mooi doelpunt. De manier waarop De Bruyne in één tijd knap Kastanje vindt op de kant, voorzet, strak voor doel. Geweldige kopslag van de Ketelaere. Dus dat was een knappe goal. De Ketelaere heeft er trouwens evenveel gemaakt op dit WK dan tijdens het hele seizoen bij Atalanta. Dat zegt ook al iets. Dus een heel mooi doelpunt, maar ja, ik had het gevoel dat daarvoor ook bijvoorbeeld, zochten ze heel vaak de lange bal naar de Ketelaren, was het heel dikwijls gewoon de bal zo ver mogelijk wegtrappen en kijken wat er van kwam. En ik denk dat bijvoorbeeld tegen de VS is een mindere tegenstander als ploeg, maar daar werd de vrije man wel makkelijker gevonden, waren er beter lopende acties. En dat miste ik net iets te vaak tegen Spanje om te kunnen spreken van een echt heel goede match. Ja, maar aan de andere kant, het is toch heel lang 1-1 geweest tegen toch de huidige Europese kampioen. Maar dan rond de 70ste minuut gebeurt misschien wel het beslissende moment voor de wedstrijd. Courtois die moet geblesseerd naar de kant en Senne Lammens komt hem vervangen. Courtois die was in tranen, dat toont toch zijn hart voor de nationale ploeg, als iemand daar nog aan twijfelde. Ja, sowieso. Ik denk dat Thibaut Courtois altijd een groot hart gehad heeft voor de nationale ploeg. Zelfs toen hij onder Tedesco een hele tijd niet speelde. En
vandaag die tranen tonen niet alleen zijn hart voor de nationale ploeg, maar ook hoe fel hij gebrand was op een sterke prestatie. En hij heeft dat hier ook meermaals gezegd tijdens het WK, dat als hij zag hoe het thuis leefde, waar we het net over hadden, dat dat hem ook wel echt iets deed. En dat hij daardoor nog beter wilde spelen voor België. Dus ik denk dat die tranen ook meteen tranen van ontgoocheling waren, omdat hij wist van ja, het is uit mijn handen nu en ik kan niet meer door. En ja, dat is topsport en die is hard en daar komen dan emoties bij. Maar zoals je zegt, het geeft wel aan dat Courtois met hart en ziel heel dit WK erbij was. En in het verleden werd hij ook wel eens een ijskonijn genoemd om de coole manier waarop dat hij eigenlijk wedstrijden afwerkt en onder grote druk heel goed kan presteren. Maar zo zie je maar dat een ijskonijn toch ook emoties heeft. Zeker en vast. En dan, ja, Lammens moet hem komen vervangen, heeft een heel toernooi niet gespeeld, komt er koud in en blundert dan. Ja, heel het land leeft met hem mee. Hij moest die bal hebben, maar ja, ik denk dan ook een opgewarmde, een geroteerde Lammens heeft hij ook wel, toch? Waarschijnlijk wel. Ik weet niet waar het precies aan lag. Ik vond het schot niet heel moeilijk. De bal botste wel net voor hem, maar goed, het was zelfs redelijk in het midden van het doel. Misschien was het daarom ook dat hij een beetje verrast was, ik weet het niet. Als die bal meer in de hoek komt, ja, dan kan hij goed plat gaan, de armen strekken en die bal wegduwen bijvoorbeeld naar de kant. Nu leek het mij dat hij een beetje twijfelde tussen klemmen en boksen en dat het geen van beide werd. Maar ja, dat wens je niemand toe, zoiets. En ik moest vooral denken aan de voorbije 5 weken, want wat niemand gezien heeft, en wij als journalisten wel, de trainingen die we hebben kunnen volgen, het eerste kwartier telkens, Courtois en Senne Lammens en Mike Penders als doelmannen, die waren elke keer aan het werken en eigenlijk Lammens en Penders wisten dat de kans klein was dat ze zouden spelen. Maar toch hebben ze elke dag, de voorbije 5 weken, getraind. Met hun vak zijn ze bezig geweest, op alle mogelijke gebieden. En daar moest ik vooral aan denken van dat Senne Lammens 5 weken zich volledig gegeven heeft op training. In eerste plaats ook om Courtois scherp te houden en fit te krijgen en op training te zorgen dat het niveau hoog lag. Maar als je dan mag invallen, na die 5 weken van hard labeur, en dit overkomt je, ja, dan zakt dus de grond onder je voeten weg. Je zag dat ook toen Senne Lammens was een van de eerste spelers die, ik denk zelfs de allereerste van de Belgen, die door de mixzone liep. En ja, ik weet niet of dat je een idee hebt van een mixzone op een WK, Mathies, maar dat is een doolhof eigenlijk. Een lange gang, die is afgezet met nadarhekken en daar moeten spelers langs heen wandelen, al kronkelend, om zoveel mogelijk journalisten te woord te kunnen staan tijdens die kronkelgang. Maar als je niet wil spreken of je hebt zoiets meegemaakt, ja, ik denk dat die mixzone doorwandelen, dat heeft volgens mij voor Senne Lammens langer geduurd dan heel het WK. Je zag ook aan zijn gezicht, wat logisch is natuurlijk, ik kan daar niet lachend doorkomen, maar ja, ik zal niet zeggen dat hij een hoopje ellende was, maar je zag wel dat hij afzag van wat er gebeurd was. En ik heb het nog tegen collega's gezegd ook, van hoe moet je je dan voelen? Je zit daar aan de andere kant van de wereld, je hebt even mogen meedoen, terwijl dat ploegmaats de wedstrijden ervoor, bijvoorbeeld tegen Senegal, een ontlading en een fantastische, waanzinnige comeback en al die zaken meegemaakt. En dan kom je er zelf in en ja, verbrot je het eigenlijk voor je ploegmaats, terwijl dat je dat helemaal niet expres doet, maar het gebeurt wel. En dan zit je daar op, hoe ver is het? 8000 kilometer van huis, met die jongens die je wel allemaal een
een schouderklopje komen geven en zeggen dat het zijn schuld niet is, maar hij weet zelf natuurlijk wel beter. En dan moet je die nacht nog door, moet je morgen het vliegtuig op, 12 uur naar huis. Ja, het zijn niet de makkelijkste momenten voor Senne Lammers. Maar goed, dat hoort erbij. Daarvoor is hij Rode Duivel, daarvoor speelt hij bij Manchester United. En het cliché zegt dan dat dit hem sterker zal maken. Laat ons hopen dat dat effectief het geval is. Nu, wat ik wel opvallend vond, Courtois, die zei achteraf dat hij kon blijven staan, maar dat Garcia dan toch hem naar de kant haalde. Ja, moet Rudi Garcia dan luisteren naar zijn doelman, die toch nog steeds de beste doelman van de wereld is? Of geef je hem gelijk dat hij zegt, kijk, we hebben goede doelmannen op de bank en mijn keeper moet gewoon 100% zijn? Ik ben niet zeker, moet ik toegeven. Ik twijfel zelf ook wat ik ervan vind. Ja, langs de ene kant... Ja, je hebt de keeper van Manchester United op de bank zitten. Dus naar hem toe zou het ook wel een heel slecht signaal zijn als je vindt dat een keeper die geblesseerd is, dat hij beter is dan een fitte doelman van Manchester United. Langs de andere kant, Courtois zat heel goed in de match. En hij gaf ook zelf aan dat hij verder kon om te keepen. Dat uittrappen moeilijker zou worden. En misschien zou ik dan eerder beslist hebben om hem toch te laten staan en hem te laten trappen tot Courtois zelf zou merken van het gaat gewoon niet. Nu, ik hoorde hier ook van collega's die me dan zeiden van ja, maar ja, hij ging op de grond zitten, dus toen ging het toch al niet. Wel, ik denk dat hij op de grond ging zitten om even de dokter tot bij zich te laten komen en dat die mee kon oordelen over hoe ernstig dat het was. En dat het eigenlijk eerder een moment van bezinning was voor Courtois dat hij ging zitten, dan dat hij ging zitten om aan te geven van het lukt echt niet meer. En ook omdat hij dat achteraf zelf aangaf, inderdaad, van ik kon wel verder, want tijdens het keepen zelf had ik er geen last van. En natuurlijk zou het te kort door de bocht zijn als je dan zegt van Courtois had die bal wel gepakt. Hè? Want je weet dat natuurlijk niet. En dat is veel te makkelijk, want voor hetzelfde geld had hij een terugspeelbal gekregen van een gooi. Ik zeg maar iets, zou hij met zijn geblesseerd linkerbeen er tegen getrapt hebben en hem daardoor zo slecht geraakt hebben dat hij in de voeten van Yamal zou beland zijn en dat ze ook een goal tegenkregen. Dus dat had bijvoorbeeld ook kunnen gebeuren. Ik zeg maar iets. Dus ja, ik denk met veel alsen gaan we niet ver geraken. En ik denk wel dat Garcia daar toch de juiste beslissing genomen heeft. Hij is op dat vlak altijd resoluut geweest. Hè. Als iemand bijvoorbeeld een gele kaart had, ja, dan haalde hij die ook heel snel naar de kant. Over De Bruyne zei hij ook, ja, ik wil een speler die 100% fit is en anders zet ik hem niet. Dus hij is op dat vlak daar wel rechtlijnig in geweest. Ja, Garcia heeft op zijn zachtst gezegd een opvallend toernooi achter de rug. Gisteren ook weer op een bepaald moment stonden de Ketelaar en Lukaku er allebei op, terwijl die hele toernooi elkaar hebben afgewisseld. Sijs heeft opeens gespeeld, die heeft het hele toernooi ook niet gespeeld, speelde wel heel goed, vond ik. Witsel heeft er een half uur op gestaan en dan uiteindelijk ook Lammens in doel, daar hadden ook wel wat blessures mee te maken, maar het is toch een vreemde bondscoach, Rudi Garcia. En dan vraag ik me af, moeten we verder met deze vreemde bondscoach of is het toch niet eens tijd voor een Belgische bondscoach? Ja, eerst over die wissels even. Ik vond het ook wel vreemd dat bijvoorbeeld de Ketelaar dan op rechts moest gaan spelen, terwijl dat hij toch ook al heel veel energie had verbruikt als spits en dat inderdaad Lukaku dan in de spits kwam. Dat Trossard naar de kant moest, die begreep daar zelf ook niet veel van, merkte ik aan zijn lichaamstaal. Niemand, denk ik. Nee, inderdaad. En ja, dat was al raar. Witsel erin brengen, vond ik ook vreemd. Sijs was wel terecht, vond ik, want die had je zelfs kunnen laten starten, wetende dat hij het goed zou doen tegen Yamal. Dus ja, de wissels en keuzes van Garcia, die zijn dit toernooi heel vreemd. Om ermee verder te gaan, ja, ze zullen de plussen en de minnen tegenover elkaar moeten zetten en kijken wat ze willen, maar mijn gevoel zegt, om het op zijn Thibaut Courtois te zeggen, dat
de kans groter is dat ze niet doorgaan dan dat ze wel doorgaan met Garcia. Dat is mijn gevoel. Oké, dat is... En niet alleen een gevoel. Eigenlijk is het meer dan een gevoel. Het is ook iets wat ik heb voelen doorcijpelen vanuit de entourage en vanuit de spelers. Dat er toch daar ook vraagtekens zijn bij het feit dat Garcia zou aanblijven. Dan worden het nog spannende weken of hij aanblijft of wie hem dan zou kunnen komen vervangen. Vooral dat ook. En Mathies, wie gaat hem vervangen? Hè? Nu, ik vind... Want je zegt ook een Belgische bondscoach. Ik vind dat fantastisch. Alleen, je moet ook iemand hebben. Hein van Hazenbroek is dan al vaak genoemd. Maar voor het overige, op dit moment, trainers die vrij zijn of die de job zouden willen doen. Ja, bijvoorbeeld, kan je een Philippe Clement weghalen bij Norwich om hem bondscoach te maken? Je kan dat, maar ik denk niet dat Philippe Clement dat doet. Dus je kan hem er eigenlijk niet weghalen dan? Nee. Ja, ik dacht dat je bedoelde, kan je dat maken? Je kan het proberen natuurlijk. Ja, maar ik denk nooit dat Philippe Clement dat gaat doen. Nee. Nu, ik vind wel dat je mag niet een trainer houden omdat je zegt van wie moeten we anders nemen. Want dan is het een keuze van de armoede. En dat mag het niet zijn. En ik denk wel dat binnenskamers dat er genoeg elementen van en duidelijkheid is of ze met Garcia verder kunnen en willen. Want wij zien alleen die gekke wissels en wij zien de opstellingen en wij horen Garcia wel vooraf en achteraf. Maar hoe dat hij precies gewerkt heeft binnenskamers en hoe daar alles eraan toeging, wat er bij de spelers leeft, welk gevoel dat zij hebben, dat is alleen iets wat Vincent Mannaar bijvoorbeeld op dit moment weet. Dus ik denk wel dat ze nu al weten van wat ze gaan doen. En ik denk wel ook dat de kans groter is dat hij niet zal blijven dan wel zal blijven. Ja, dat zullen we dan moeten zien, inderdaad. En dan tot slot nog, we hebben het altijd ook nog gehad over de Genkies en Canaries op het WK. En de allerlaatste die aanwezig was op dit WK was eergisteren nog dan El Wadi, die uiteindelijk toch nog minuten heeft kunnen maken in hun kansloos verloren wedstrijd tegen Frankrijk. De wedstrijd van Marokko. Ja, wel leuk voor hem dat hij toch nog een kwartiertje heeft gekregen. Ja, zeker wel. Want als je zo een heel WK meemaakt, dan is het toch altijd leuk dat je ook minuten kan maken. Kijk maar naar Hans van Aken, hoe lang heeft hij moeten wachten om zijn eerste minuten te maken. Ook mooi voor hem dat hij dan zelfs scoorde nu. En voor El Wadi ook is dit weer een primeur, een nieuwe stap in zijn carrière. En is dat iets wat je kan koesteren en later tegen je kleinkinderen kan vertellen als je op een WK gespeeld hebt. Zeker en vast. Dan denk ik dat we rond zijn, Christophe. Dank u wel voor het volledige WK en dan jij kan nu richting huis. Inderdaad, ik heb daar straks mijn vlucht geboekt meteen na de match. Dus morgen namiddag 4:15 het vliegtuig op richting Amsterdam. En dan nog een korte vlucht van Amsterdam naar Brussel. En dan ben ik normaal gezien om 2:20 zondag thuis. Dus het thuisfront zal toch een beetje blij zijn dat de Rode Duivels eruit liggen. Dat. Ja, voor het thuisfront was het altijd goed. Als ze doorgingen, dan was het feest. En als ze eruit lagen, dan was het feest omdat ik naar huis kwam met Mathies. Goed, dankjewel Christophe voor het volledige WK. Jij ook bedankt, Mathies. Met plezier. En dan is de volgende afspraak voor FC Limburg binnen een maand ongeveer als de competitie opnieuw van start is gegaan. Dus graag tot dan.